Ja, we zien weer terug in de studio. En ik heb al gezegd, half Koningslust is hij ongeveer in de studio bij Omroep PNM. En wem hebben wij staan? Uiteraard de broekheerskes uit Koningslust. En ik zou zeggen, stel eens even voor, wem ziet jij? Ik ben Jente. Ik ben Sophie. Ik ben Guus. En ik ben Bram. Oké, dus 4 uit Koningslust. En als ik kijk naar het midden, daar staat er de jeugdprins, dat is Guus, en de prinses Sophie. Wie lang weet je al dat je dat ging weren? Sinds november. Sinds november. En was dat spannend? Kost je goed in de mond dichtgooien? Niet echt. Niet echt. Maar dat is niet uitgelekt? Nee. En dicht dan, Guus, kost je ook een beetje die in de mond gooien? Bietje. Ja. En het uitkomen, wie ging dat? Heb je eigenlijk iets leuks verzonnen? Wie kwam je te voorzien? Met een goocheltruc. Met een goocheltruc, zeg maar dus. En wat gebeurde er toen? Een keer kwam je uit de doers of zo? Zoiets. Oké. En toen was jij 2 was je er. En dan moet ook nog adjudanten bij komen, hè? En wie komt aan die adjudanten? Gekozen. Gekozen. Oh, je mag zelf kiezen. En doe is gekozen voor? Jente. Jente. En Guus heeft gekozen voor? Bram. Ja. En ik begreep dat je ook nog samen doet voetballen of niet? Doe je voetballen? Doe dat ook voetballen of niet? Ja. Mocht nog de uitslag vragen, want het is vanmiddag voetbal, begreep ik, hè? Dat ging niet zo goed. Ging niet zo goed, oké. Maar ik heb ook gehoord dat je gisteren receptie hebt gehad en dat was verrekte slaat geworden. Dus ik denk dat je gewoon mooi zit geweest en dat het voetballen misschien minder was. Hè? Maar wie was de receptie? Heel goed. Ja, druk? Ja. Wat denk je? Hoeveel handjes is ze moeten geven? 40. Oeh, dat zou er al meer zijn geweest, zeg maar dus. En heb je nog een leuke disjockey? Ja. En wat zien op het moment de leukste plaatjes die je leuk vindt met de vaste Noord? Waar gaat je humor op los? Nog ene dan. De kapotmakerij. Wist er nog een keer op. Oh, dat zijn bijna de top 4 van de LVK. Hè? En Rempetemp, was dat ook een beetje een leuk nummertje? Ja? En ik neem aan de slager in Koningslust. Heb je niet iets met een spiegel of iets? Oh, ja. Dat moet je niet vergeten natuurlijk. Hè? Want dat was ook een geweldige plaat. Hè? Met de meisjes die op het liedjesfestival van PNM. Die volgens mij een hele goede prijs met dat spiegel. Dus dat was heel gezellig. Zeg, wat heb je nog allemaal te doen de komende tijd? Heb je nog veel activiteiten? Ja. Wat gaat je nog doen? We moeten nog de optocht. Optocht en dan ook nog meer dingen? Ja. De kindermiddag. Kindermiddag nog? En dan zou je een keer afscheid moeten nemen, denk ik. Hè? Dus. Maar ik denk wel dat de optocht, dat zou ik wel echt leuk vinden, of niet? Heb je ook een prinsenwagen dan? Ja. Oké. En dan gaan we een beetje afronden, want we moeten met het programma verder. Iedereen vroeg altijd naar de spreuk van de prins en de prinses. Ik neem aan dat je die heel goed gerepeteerd hebt. En kun je dit eens vertellen? Ook al zien we niet altijd even braaf, deze vastelovend wordt super gaaf. Alaaf. Nou, dat is geweldig gedaan. Ik denk dat we ook best een applaus mogen hebben van de studio. Dus we gaan verder met muziek.